Hi, Jeroen hier van Vinovonk en welkom bij Sparks bij Vinovonk. De serie waarin ik je meeneem in de wereld van wijn, spirits en innovatieve dranken. En in die laatste categorie hebben we vandaag een hele speciale gast, Maarten Rienweek van Established Sparkling Tea. Nou, je hoort het al, Sparkling Tea. Nou, ik heb het een keer geproefd en toen dacht ik, ja, hier wil ik meer over weten. Alleen ik denk, ja, dat is meteen leuk om dat met jullie te delen. En ik heb een van de makers, hoop ik, als ik het goed heb onthouden, Ja, zeker. bij ons in het midden. Maarten, welkom en bedankt dat je tijd hebt voor dit interview. Ja, dankjewel dat ik er mag zijn, Jeroen. Ik vind het hartstikke leuk om te vertellen over Established Sparkling Tea. Het is een mooi product, maar je moet er wel achter komen tot de proef inderdaad. Ja. Kan je er iets over vertellen? Heb jij het gemaakt of heb je het met meerdere gemaakt? Nee, we zijn eigenlijk een soort met groep van vrienden eigenlijk. En wat eigenlijk wel leuk is, het is eigenlijk een beetje bij mij begonnen. In het restaurant. Ik werk in restaurant Moon in de Ademtoren. En dat is echt centraal gelegen eigenlijk in Amsterdam. En wat het eigenlijk is, ja, ik doe heel veel met thee. Ik vind dat echt fantastisch. In het restaurant ook, als je geen wijn drinkt, drink je thee bij mij in het restaurant. En daar is dus eigenlijk allemaal begonnen. Dat gewoon... Ja, door vrienden en gasten maakte ik gewoon een klein beetje bijpassende thee bij de gerechten. En dat sloeg zo hard aan bij een van onze investeerders van de toren. Een van de eigenaren, sorry. Die is dus ook mede-investeerder geworden in Established Sparkling Tea. Want die zegt van ja, het is zo vet, waarom doe je er niet iets mee? Waarom ga je niet de markt op met al je kennis? Ik doe het niet alleen, ik heb Wesley. Wesley is... Hij lijkt op mijn grote broer, dat is hij niet. Niet alle roodharigen zijn familie van elkaar, maar het lijkt wel zo. We zijn er met z'n tweeën echt ontzettend bedreven met wat doen we met thee en hoe combineren we het in gerechten. Dus ja, we zijn gewoon die uitdaging aangegaan. Meer van ja, waarom niet? Waarom gaan we het niet gewoon proberen? Dus steeds meer zijn er mensen bijgekomen. Dus we doen het met een hele grote groep. Ja, Wes en ik zijn de theemakers. Aan het eigenlijk bij bedenken alles, smaken, we innoveren. Hoe komt het in die fles terecht? Hoe komt die bubbel erop? Dat zijn eigenlijk alle dingen waar wij mee bezig zijn. Gelukkig ja, want anders, als ik het had gedaan, dan was het waarschijnlijk een kleurplaatje geworden. De Stone Twins, die hebben er een heel mooi imago omheen gemaakt van Established. Meer gebaseerd op van wie zijn wij. Wij zijn eigenlijk van origine managers, sommeliers, gastheren in een restaurant. Maar we doen het op een hele nieuwe manier. En dat trok hen ook wel eens aan. Dat ze dachten van, oké, dan is het established, but nieuw. Alles nieuw erin. Ja. En dat zit in een hele mooie champagnefles. Ja. Het voelt echt aan als champagne, ook met zo'n logo. Het logo van Amsterdam doet het me aan denken, maar het is het net niet, hè? Nee, het is eigenlijk een beetje een mockery van de wijn uit de Spanjehuizen. Ja, ik laat het maar goed zien. En je ziet dus echt allemaal dingen erin staan, zoals de Mad Hatter van Alice in Wonderland. Nou, we willen je graag meenemen naar een bijzondere plek. Amsterdam zit erin, wij hebben allemaal een ontzettend groot hart naar Amsterdam. Mijn hele familie komt uit Amsterdam. Ik ben niet helemaal een Amsterdammer, maar ik ben meer Amsterdams dan de rest van Nederland, om zo te zeggen. Niet de rest van Nederland, maar waar ik vandaan kom. Dat is, Wes is echt geboren in Amsterdam. Er staat een UFO op met een kruisje. En dat is ook een van onze fans, Robbie. Die is gelovig, maar die gelooft dus ook in UFO's. Dus ik vind dat echt, het is een beetje tegenstrijdig, maar dat maakt het ook heel vet. En dat is ook gewoon, met het embleem, het zwaard erin. Ja, het ziet er gewoon echt ook uit van, oké, iets heel vets. En het heeft een gedachtenis achter. Daar zit ons idee ook achter. Over alles is nagedacht. Ja, in eerste instantie dacht ik van, goh, het bestaat uit verschillende componenten. Net als de thee bestaat ook uit verschillende componenten en het heeft heel veel complexe smaken. Maar dat was mijn fantasie, maar dat klopt dus niet. Nee, kijk, het is, Established komt ook een beetje vandaan van het verhaal van thee. Als we eigenlijk teruggaan in de geschiedenis, is thee een van de oudste dranken die gedronken wordt in de hele wereld. Wij willen het juist op een nieuwe manier doen. En dat is altijd gewoon mijn drijf geweest. Ik hou de traditie, we houden thee in ere, maar wel op die nieuwe manier. En die nieuwe manier is gewoon juist veel aantrekkelijker. Ik vind het juist tof. Ik hou van experimenteren. Ik vind het echt leuk om gewoon lekker bezig te zijn. En eigenlijk, voor mij zijn dingen niet gek genoeg. Dus dit is nog maar het begin, om het zo maar te zeggen. Heel cool. Zullen we hem samen openmaken, dat we hem gaan proeven en dat je daarna vertelt wat we eigenlijk hebben geproefd? Staat er net zoveel druk op de fles als bij een normale mousserende wijn? Zo rond de 6 bar?
Er zit eigenlijk ietsje meer. Maar je zult het niet proeven. Dat is het grappige ook aan, juist. Dat zul je ook zien. Met die mooie gouden muselet zit ook een embleem op hier. Die hebben we net in New Batch. Maakt ook wel... weet je, als je iets viert, dan wil je namelijk iets horen. En dat is... dit. Het ploppend geluid. Want we gaan iets vieren. Wij gaan nu vieren dat deze fles geopend is. Even horen het geluid. Ja, ik probeer het altijd heel rustig te doen, want ik weet nooit hoe hard hij eruit gaat. Ja, hij is redelijk stabiel geworden. Dat klinkt ook heel goed. Nou, ik gebruik altijd eigenlijk een champagneglas. Dus een champagneglas van het Riedelmerk. Er komt er net even alle smaken goed in voor. Cheers. Proost. Ja, wat me meteen opvalt is, het is ontzettend bloemig. Je denkt, het is een bier, maar het is ontzettend bloemig. Het heeft hij wel een beetje met uitstraling. Ja, maar het is geen bier. Het is thee, maar je ruikt ook inderdaad thee. De eerste keer dat ik dit proefde, toen dacht ik, wol thee. Of van die thee met bubbeltjes, ijsthee. Ik denk, dat wil ik helemaal niet. Dat is veel te zoet, dat is niet mooi. Zo hier had ik voor het eerst een associatie met, dit is thee. Maar gewoon heel lekker, heel complex. Ja, dat is... We waren een beetje klaar met al die alternatieven die heel zoet inderdaad zijn. Ik hou helemaal niet van zoet. En wat ik grappig vind, het is inderdaad niet heel zoet, maar het is ook heel complex. Ook qua geur. Het staat ervoor op magnolia, maar ook je ruikt heel veel verschillende bloemen. Het is net alsof je in het voorjaar door het bos loopt met heel veel bloemen. Ja, dat vind ik een mooie beschrijving eigenlijk. Mooi zo gedaan. Ja, het is een puur product. Het is namelijk gemaakt van 7 ingrediënten. Eigenlijk, het zijn 2 soorten groene thee. Er is een senza. Een senza is iets meer een gescheurde thee. Een gunpowder. De senza komt dan van Japan vandaan. En de gunpowder die komt uit het Yunnan gedeelte in China. En dat is meer gerolde thee. En dat geeft dus een heel ander karakter. Als senza juist de eerste aanzet is, waar het echt gewoon gaat over frisheid in de eerste aanzet. En inderdaad een beetje dat gras wat je ruikt, dus echt het voorjaarsgevoel. Geeft die gunpowder daarachter heel veel dynamiek en heel veel van die prachtige... Ja, ik vind het fantastisch met thee. Die looizuren, die bitterheden die erin zitten. Die komen daarachter vandaan. Het geeft dus echt wel een ontzettend mooie spanning daarin. Waardoor het juist verweven is met een klein beetje magnolia bladeren. Verne in je nevenpers. Voor de rest, we doen er eigenlijk een heel klein beetje agavestroop in. En een heel klein beetje citroensap. En that's it. Het is geen E-nummers. Het is een puur product op basis van thee. Ik hoop echt dat je dat proeft. Dat je echt gewoon denkt, ik ruik thee en ik proef het ook. En dat vind ik juist grappig ook. Dat iedereen die proeft, die zegt ook, het smaakt echt naar thee. En dan zeg ik, het is een sparkling tea. Wat had je anders verwacht? Nou ja, ik heb wel eens andere dingen geproefd. En toen dan deed me denken aan een hele sterke gezette thee die je gewoon laat afkoelen. En dan door de sodastream. En met ontzettend veel suiker om de bitterheid maar te maskeren. En dat heb je hier niet bij. Nee. Het is geen E-nummers. Daarom staat er ook een houdbaarheidsdatum op. Want het is niet eeuwig houdbaar. Dat vind ik ook mooi. Maar hoe zorg je er nou voor dat hij zo mooi bubbelt? Want het is niet gefermenteerd, neem ik aan. Nee, met fermentatie begint dus kombucha te worden. En dan ontstaat er alcohol. Dan worden de suikers die worden omgezet eigenlijk in zuren en in koolzuur. Wij spuiten er dan wel koolzuur in. Dat is gewoon noodzakelijk, ook voor het mondgevoel. Maar ook zeker voor de houtspuit. Dus met meer koolzuur blijft hij iets langer houdbaar. We hebben wel testen gedaan. Ik bedoel, we zijn echt net, misschien niet eens, we zijn nog niet eens een jaar echt gelanceerd. We zijn wel langer bezig hoor, achter de schermen. Maar we zijn dus echt al testen aan het doen van hoe blijft hij lang houdbaar. We zijn eigenlijk heel ver, want we hebben een soort kast waar we echt verschillende batches in doen. En dan proeven we elke keer continu door van wat gebeurt er in de fles en in het glas als je ouder wordt. En eigenlijk verrassend genoeg begint hij dus echt in dynamiek te veranderen. Dus het is ooit mijn droom om dat, als het kan volgens de wetgeving, om een vintage jaargang sparkling tea op de markt te brengen. Dat zou ik heel vet vinden. Maar dat is dan wel, het is een droom. Het is of het werkelijk wordt. Daar ben ik mee bezig. Interessant, dus, dat hoor je dus heel vaak inderdaad met mousserende wijnen. Hoe langer je ze laat liggen, hoe beter ze worden. Maar ook nadat ze met de mousserende wijn, dan doe je op een gegeven moment de gisten eruit.
Dan doe je de kroonkurk erop. Maar als je hem dan nog langer laat liggen, dan moet hij ook weer veel dieper van smaken. En dat ben je dus ook aan het proberen. Goh, laten we dat gaan doen. Ja, want je zou natuurlijk heel makkelijk aan de achterkant een soort van lotnummer neer kunnen zetten. En daar zit het jaartal vaak in. Dan kunnen het mensen het herleiden. Ja, nee, dat is te leiden. Dat staat er ook in de, als het goed is, nog niet. Nee, dat komt er wel op. Daar zijn we wel mee bezig. We blijven gewoon continu aan het doorontwikkelen. We blijven gewoon niet stilzitten. Het is goed, maar kan het nog beter? Perfectie bestaat in mijn ogen niet. We moeten altijd gewoon doorgaan met dingen ontwikkelen en bezig blijven met hoe gaan we hiermee om. We leren nog steeds elke dag. Ik vind het geweldig. Dan sta ik in het lab, in het laboratorium. Ja, ik noem het een laboratorium, maar het is eigenlijk gewoon een hoekje waar we gewoon testen doen. Het ziet er niet uit als een laboratorium hoor. En dan komen we steeds meer achter dingen van oké, dit werkt ook en dit werkt ook. Ja, ik vind dat juist heel tof. Ook niet omdat we het juist met z'n allen doen, is het ook gewoon eigenlijk een wijsgaaf project. Ja, Dus super tof. zeker. En wat ik ook interessant vind, omdat het natuurlijk het is een drank, dus dan valt het onder een andere warenwet. Dan moet je er onder andere op zetten wat de calorieën zijn. Het zou mooi zijn als we dat ook beginnen te doen met wijn en al dat soort dingen. Maar wat me meteen opvalt, het is maar 15 calorieën per 100 ml. Nou, geen vet, geen verzadigd vet, 3,4 gram koolhydraten. En dat zijn dus 3,4 gram suiker. Ja. Het is maar 3 gram suiker. Dat is, Ja. dat is praktisch niks. Het is wel iets, maar het is ontzettend laag. Het gaat ook om. Ja, ik wil niet. Ja, suiker is wel een mondgevoel. En daar was ik wel op zoek van. Dat is het balanceren van. Hoe krijg je juist dat dit drankje niet te snel weggaat. Dus dit sparkling tea moet blijven hangen. Omdat het ook met een gerecht moet begeleiden. Dan moet er iets filmend zijn. Ja, dan gebruik je toch een beetje suiker. Ik ben nou eigenlijk een beetje echt. Niet echt anti-suiker. Maar ik wil het zo laag mogelijk houden. Zodat het juist. Ja, alles thee naar voren komt. Daar gaat het echt om. Ik zie dat heel veel restaurants gebruiken als aperitief. Voornamelijk bij oesters gaat het heel goed. Het gaat ook verbazingwekkend ook goed genoeg met chocola. Dat vond ik echt. Had ik niet gedacht achter een groene thee. Dat is ook wat ik zeg. Ik leer elke dag weer iets. Dan kwam iemand, Laurent Risset, master sommelier van de wijnkoperij De Bruin. Die heeft dus helemaal uitgeschreven wat deze sparkling tea doet als hij naar een ander glas gaat. En dat is echt fantastisch, want hij benadrukt ook in. Ik zal straks wel even het linkje sturen, want het is heel interessant om te zien hoe hij het benaderd heeft in een verschillend groot glas. En dat zorgt er ook voor dat je het ook één thee kan toepassen op verschillende gerechten. Als je het glaswerk aanpast. Ja, fantastisch. En waarschijnlijk ook nog met temperatuur. Ja, Want zeker. ik merk nu die wat meer, wat warmer wordt, zou je bijna kunnen zeggen. Ja, Komt dat bloemige nog meer naar voren. Heel interessant. inderdaad. Maar, en je zegt, je bent niet uitgeleerd. Is dit de enige smaak waar je mee bezig bent? Of zeg je nou, ik wil ook nog Nee, wel andere zeker smaken niet. doen? Nee, we gaan zeker nog even door naar de volgende smaak. Die komt er hopelijk zo snel mogelijk aan. We zijn net al, perfectie bestaat niet. Het gaat er pas komen als wij er allebei overtuigd van zijn. Dit is het. Dit is hem. Yes, we gaan ervoor. We hebben wel de richtlijnen, maar we zijn nog steeds aan het spelen van... Oké, hier een beetje van dit erbij, een beetje van dat. Echt dat hele kleine fine-tuning. Dat juist zorgt dat het echt verrassend is. Dat mensen denken, yes, zit er nog meer in? Dat vinden we ook wel leuk, want eigenlijk de volgende smaak, die gaat dus eigenlijk geen thee worden. Vind ik ook wel leuk, want dat is, ik hou wel een beetje van mockery. Dus, ja, maar het is toch geen thee? Nou, het is nog steeds een sparkling tea. Dus dit is een thee, eigenlijk een thee, tussen aanhalingstekens, infusie, die door heel veel mensen worden gedronken. Dat vind ik ook heel tof, om het ook gewoon laten zien, oké, het kan ook op een andere manier. Dat we dan net even wel thee hebben, maar niet de thee. Ja, super interessant. Er komt nog meer aan. Als mensen nou zeggen van, nou ja, ik wil wel zo'n fles kopen. Waar kunnen ze dat kopen en aan wat voor prijs moeten ze denken? Nou, het is 23,95 per fles. En er zitten een paar winkels in Nederland. Met die kosten van Le Mus. Eigenlijk is hij al vanaf dag 1 fan van Established. Die heeft het in haar winkel staan. Dat is eigenlijk een kaasaffineur. En die heeft gewoon, die vindt het heel leuk om daarbij te helpen. Voor de rest is het nu nog veel in de restaurants beschikbaar. Nou, Hanos heeft het wel. Dus dat is eigenlijk meer echt voor de horeca-klanten. We kunnen het ook online via Established Sparkling Tea sturen.
Ook een mooie giftbox omheen. Dat is echt een heel mooi glimmende giftbox. Die had ik even mee moeten nemen, maar dat heb ik niet. En dan kunnen we daar ook gewoon opsturen. En dan krijg je het gewoon thuis bezorgd. Ideaal. Nou, kind kan de was doen, lekker koud serveren. Makkelijk in de koelkast, geen moeilijk gedoe. En wat ik zelf heel mooi vind, is hier heeft nooit alcohol in gezeten. En omdat je toch Nooit. wel mensen hoort met alcoholvrije alternatieven. Dat ik denk, ja, je haalt er alcohol uit, maar er zit altijd wel iets in. En er zijn gewoon mensen die willen of mogen absoluut geen alcohol. En ja, Nee. dan is dit echt een heel mooi alternatief voor. En het ziet er gewoon gezellig uit. Het is niet dat je denkt, oh, daar komt iemand, oh, die drinkt niet. Nee, je doet gewoon gezellig mee. En dat is, dat was ook het doel. Het is een serieus volwassen drankje, om het zo maar te zeggen. Ja, een volwassen drank, dat is een goeie. Ja, Maarten, heel erg bedankt voor je tijd. graag gedaan, zeker. En ik zou zeggen, wil je een keer echt iets moois proberen? Koop deze. Echt een mooi product. En ik zou zeggen, proost. Proost.